Het terrein van Heidsma leidt grootvol heipjellen. Toch betekent dat net dat er pjellen bij de vleet binnen. Als alles is verkocht en wordt in kwart minuut leveren. Het gaat goed met het bedrijf. Maar Heidsma kent de vraag nog aan. Het had een hulp moeten maken met organiseren. Als je op tijd begint te organiseren en op tijd begint te plannen, dan is een hele protocol onder controle te houden en dan valt het mij die hele drukte wel wat mee. Comello is er wis van dat een tekwart aan heipjellen en andere bouwmaterialen net de wichtigste oorzaak is van vertraging in de bouw. Als we nu naar de hele bouw zitten, dan zit de grootste pijn bij de meesten. De handjes is het grootste probleem. Als fabrikanten kunnen wij zeggen dat het maal gaat, maar we capaciteit bijzetten. Maar je gaat net zo heel gauw weer genoeg vakbekwaam personeel, dat wordt het langer. Heidsma zelfs had ik te krijgen met een tekwart aan mensen. Zo'n kwart had het bedrijf voor het eerst een ploegje Roemenen aan het werk. En de prijzen en levertijden van groenstoffen die erin op. Maar benauwd is Comello daar net voor. Ik maak me niet zorgen. Ik vind dat we dat doen moeten. Ik vind dat we dit als een probleem rubriceren moeten. Het gaat beter met ons al hier. En daar moeten we heel blij mee wezen. Dat betekent net dat het al even zelf gaat. Hè. We moeten er hard voor werken. En als we dat doen en we denken goed nee, dan houden we het niet goed.